Transportbedrijven willen een tolvrije tunnel, maar je hoort er bijna niemand over. Het is dinsdag 11 mei, dit is Zeeland Nu. Ook buiten Zeeland wensen om tol af te schaffen. Kinderboerderijen willen heel graag weer open. En dit kunnen we doen met duizenden tonnen aan gras. Goedenavond. Het is op zijn minst opvallend te noemen. In de hele kwestie rondom het mogelijk afschaffen van de tol voor de Westerschelde-tunnel blijft het stil vanuit de transportsector. Toch een groot gebruiker van de verbinding. Een lobby in Den Haag wordt niet gevoerd en dat terwijl veel bedrijven, ook buiten Zeeland, de tol maar wat graag zien verdwijnen. Als je het iedere dag tegenkomt en je moet het iedere dag of iedere week betalen, ja, dan loopt het toch gewoon als het op. Ja. Dat is de wet van de grote getallen dan. Uit de rondgang die we hebben gehouden langs verschillende grote transport- en logistiekbedrijven in Zuidwest-Nederland blijkt dat bijna alle bedrijven wel gebruik maken van de Westerschelde-tunnel of er gebruik van zouden willen maken, maar nu eromheen plannen. Bijvoorbeeld via de Ring van Antwerpen of de Liefkenshoektunnel. Ze zien dan ook graag dat de tol van de Westerschelde-tunnel verdwijnt. Of de Liefkenshoektunnel, afhankelijk van is dat de kortste route, en anders de ring rondom Antwerpen. En daar heb je altijd het filegevaar. Maar zelfs omrijden via de Liefkenshoektunnel is goedkoper. Ja. Want daar valt de tol een stuk lager uit. Hoewel de vrachtwagens van zijn bedrijf dus veel omrijden, ontkomen ze desondanks niet aan de Westerschelde-tunnel. En dat loopt flink op. Zoveel dat ze, net als veel andere grote transportbedrijven, hopen dat de tol van de tunnel verdwijnt. Nou, het scheelt administratie, het scheelt kosten. Het scheelt ons, als we kijken, het scheelt ons misschien €500 per week. Nou, reken het uit maar 50 weken, dat is €25.000. Kijk even naar het gemiddelde rendement van een transportbedrijf wat tussen de -2 en de +2% ligt. En dan weet je dat dat serieus geld is. Ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Heiko, jij hebt heel veel transportbedrijven gesproken. En dan zeggen ze eigenlijk allemaal voor het afschaffen van die tol te zijn. Maar toch, dat geluid horen we eigenlijk nooit. Klopt, en dat is ook best opmerkelijk. Nu blijkt dat de grote jongens binnen die sector zeggen van tol eraf en er zo dus over denken. Maar hun lobbyclub Transport en Logistiek Nederland, grote speler, veel invloed in Den Haag, die laat het geluid niet horen terwijl die juist op de trom zou kunnen slaan. Ja, waarom doen ze dat niet? Ja, ze zeggen dat ze er dubbel in staan. Aan de ene kant, die tunnel had als voorwaarde van we bouwen hem, maar dan wordt er wel tol geheven. Ze zeggen van ja, die tunnel heeft ons veel gebracht, als je even denkt aan de boten. Ten overstaan van de boten. Maar aan de andere kant zeggen ze, ja, we hebben vanuit de sector, maar ook niet vanuit de Zeeuwse lobbyclub, Stichting Zeeland Tolvrij, signalen gehad. Nee, want nu je over die stichting hebt, die hebben dus dit niet opgepakt. Die lijken helemaal niet over de grenzen van Zeeland te hebben gekeken. Nee, en dat is een gemiste kans. Want als je deze transportsector, die bekend staat om zijn enorme lobby in Den Haag achter je krijgt, dan heb je toch wel scherpe munitie. Dat kan overigens nog steeds, maar ja, dan moet je natuurlijk wel die kans grijpen. In een reactie zegt de stichting dat ze zich vooral nu richten op het bewerken van de Tweede Kamer, van de partijen, omdat daar volgens hen het geld gehaald moet worden om die tunnel alsnog tolvrij te maken. Dus daar willen ze op inzetten. Dankjewel. In gevangenis Torentijd in Middelburg zijn sinds afgelopen weekend 15 gedetineerden positief getest op het coronavirus. In totaal zitten er nu 99 gedetineerden in quarantaine. Ook 12 medewerkers blijken het virus te hebben. Een aantal andere medewerkers zitten nu preventief thuis en laten zich testen. Vandaag was in Middelburg de eerste voorbereidende zitting in het hoger beroep van de zedenzaak van Waterland Kerkje. De hoofdverdachte, een 47-jarige man uit Aardenburg, heeft hoger beroep aangetekend tegen zijn gevangenisstraf van 8 jaar en tbs met dwangverpleging. De man zou zijn stiefdochters jarenlang hebben misbruikt en gedrogeerd. En een van hen moest ook seks hebben met anderen. Vrij op vakantie kunnen binnen Nederland, België en Duitsland. Daarvoor pleit het Nederlands Bureau voor Toerisme en Congressen. Zolang het coronapaspoort er niet is, zouden de 3 landen in 1 bubbel moeten om het toerisme vlot te trekken. Ja, als recreatieondernemer lijkt me dat prima. Want we missen nu echt wel veel Belgen en Duitsers. Met Pasen scheelde dat wel 70 tot 80%. En ook de komende dagen worden ze gemist. Met Hemelvaart, Pinksteren, ja, dat is een beetje afhankelijk van wat voor bedrijf je hebt. Maar ik denk toch wel tussen de misschien 10 en toch wel meer dan 50% hoor, voor sommige bedrijven. En dat de Nederlanders dan misschien massaal naar België en Duitsland gaan, daar is hij niet bang voor.
Kijk, in Zeeland denk ik dat we zeker in het voorjaar een sterk merk hebben waar mensen heel graag naartoe komen. En nou, als er dan ook nog mensen naar onze buren gaan, helemaal prima. In het havengebied van North Seaport komt een groene waterstoffabriek van 25 megawatt. Hier te zien op een Artist Impression. De fabriek komt op de Axelse vlakte bij Westdorpen en levert 10 tot 12 banen op. Als alles meezit begint de bouw volgend jaar zomer en is de waterstoffabriek half 2023 operationeel. De waterstof kan dan worden gebruikt voor bijvoorbeeld de industrie, binnenvaartschepen of vrachtwagens die op waterstof rijden. De 3 mannen die in februari op heterdaad betrapt werden in een drugslab aan de Nozemansweg in Waterland-Kerkje moesten vandaag voor het eerst voor de rechtbank in Middelburg verschijnen. De mannen van 27, 28 en 37 jaar blijven voorlopig in de cel. Ze worden ervan verdacht dat ze tussen september vorig jaar en februari van dit jaar een laboratorium runden waar crystal meth werd geproduceerd. En Piet Bettinger uit Koewacht is vandaag 95 jaar geworden. Zijn neef Richard vond dat een goede gelegenheid om hem te verrassen. Vroeger is hij geboren in Dordrecht in de poffertjeskraam. En met kinds af aan is hij ermee opgegroeid. En er bleek een familietrekje, want ook zijn neef reist nu door het land met zijn poffertjeskraam. Piet was blij met de verrassing. Dat vind ik hartstikke leuk. Dat is geweldig. Wij hebben vroeger zelf ook een poffertjeskraam gehad. En ze kwamen me op de duur mijn strot uit. Met echte versoepelingen komt de overheid vandaag tijdens de persconferentie niet. Maar er wordt waarschijnlijk wel meer duidelijk over wanneer de verschillende doorstroomlocaties weer open zouden moeten kunnen gaan. Het gaat dan om musea, pretparken, dierentuinen en ook om kinderboerderijen. Bij kinderboerderij De Klepperhoeve in Middelburg kijken ze daarom reikhalzend ernaar uit om deuren weer open te mogen doen. De kinderboerderij mag nog niet open omdat wij aangemerkt staan als doorstroomlocatie. En dat wil zeggen, wij staan onder hetzelfde kopje als de musea, de pretparken en de dierentuinen. Zelf vinden wij dat niet helemaal reëel. Wij zouden liever aangemerkt worden als buitenspeelplaats, net als de speeltuin, zodat wij ook gewoon open kunnen. Het is nu begin mei en we zijn nog geen dag open geweest. Dus we komen gewoon een hoop inkomsten tekort. En nu begint het water ons wel aardig aan de lippen te staan. We krijgen subsidie van de gemeente en dat dekt meestal 75-80% van de kosten die wij maken. De rest moeten wij dus zelf bij verdienen en dat is op dit moment gewoon heel erg lastig. Afgelopen jaar hebben we de gemiste inkomsten gedeeltelijk op kunnen vangen door een actie te starten. Doneer een hooi- of strobaal of een voerzak. We verkopen eieren, uien en aardappelen aan de poort. Tevens hebben wij heel veel knutselspullen, houten knutsels die kinderen zelf kunnen schilderen. En dat zijn voor ons toch weer wat inkomsten. Onze dieren worden niet op rantsoen gezet. De dieren staan bij ons altijd op nummer 1. Verzorging van onze dieren is het belangrijkste en daar wordt niet op bezuinigd. Voor mij persoonlijk betekent het toch wel een hele andere manier van werken nu. Je dierenverzorging gaat natuurlijk gewoon door. Maar je mist wel de interactie met je bezoekertjes. Hè? Het kindje die heel verbaasd is dat er een ezel staat te poepen. Of de kindjes die komen helpen met de dieren voeren tijdens de activiteiten. Dat missen we wel. Er wordt in onze provincie jaarlijks duizenden tonnen aan gras gemaaid. En dat maaisel wordt soms gebruikt, maar blijft ook vaak liggen.
En daar moet wat mee, vindt een aantal politieke partijen in Provinciale Staten. Want in Noord-Holland hebben ze iets heel bijzonders bedacht wat je met al dat gras kan doen. Zeeland kent duizenden kilometers aan grasbegroeide slootkanten en bermen. En wanneer dat gras gemaaid wordt, blijft het heel vaak liggen of wordt het afgevoerd en dient het als compost. Tot iemand in Noord-Holland op het idee kwam om het gras te persen en van het sap een slokje te nemen. Ik dacht, ja, die groene smurrie, ja, dat ga ik proeven. En toen dacht ik van, hé, dat is een beetje zoutig. Dus ja, en gladheidsbestrijding, dat doe je ook als overheid. En mijn directe collega's deden dat. Dus op die manier is het eigenlijk begonnen. En dat is eigenlijk al 5 jaar terug. Gladheidsbestrijding blijkt dus een manier te zijn om gras te hergebruiken. Want we maaien wat af per jaar. En een groot gedeelte van die duizenden tonnen blijft ongebruikt. Grass to Grid moet daar een einde aan maken. Hier wordt het gras gesneden. Vervolgens gaat het hier in de graspers, waar het gras geperst wordt in sap en vezel. Vezel en sap worden gescheiden, bewerkt en een van de eindresultaten is een vloeistof die hergebruikt kan worden. Hier komt eigenlijk het grassap straks uit, het gereed product. En vervolgens wordt het hier in deze fietspadsproeier gestopt. En deze sproeit het op het fietspad om de gladheid te bestrijden. Maar ook de vezels krijgen een tweede leven. De vezel is een bouwstof. Je kan er platen mee maken en wij maken in dit geval, omdat wij wegbeheerders zijn, maken wij er wegmeubilair van. En dat is een ander woord voor verkeersborden, beschoeiing. Dus eigenlijk ook aluminiumvervanger of plastic vervanger. Door het gras niet te laten liggen, winnen de bermen ook nog eens aan biodiversiteit. Appeltje-eitje dachten de Partij voor de Dieren, D66 en GroenLinks in Provinciale Staten. Hun aangenomen motie spoort de provincie aan om mee te gaan doen met Grass to Grid. Dat is geen gemakkelijke weg. Innovatie is aan de ene kant leuk, maar aan de andere kant is het ook gewoon ploeteren. Het is hard werken en tegenslagen krijgen en tegenslagen kunnen incasseren. En dat moet je wel aandurven. En dat vergt toch enige lef en vooral doorzettingsvermogen. De bal ligt nu dus bij gedeputeerde staten. Die zullen moeten afwegen of Grass to Grid past in de wens voor een circulaire economie. En vooral wat ze daarvoor over hebben. Het was toch vooral vanochtend mooi en rustig weer met hoge bewolking en een paar stapelwolken. Maar die werden in de middag groot genoeg voor regen- en onweersbuien. Morgen dan staat er een zwakke tot matige wind uit het westen. Opnieuw mooie zonnige periode, maar ook opnieuw 's middags lokaal een paar regenbuien. Op onze site vind je nu het verhaal over de oehoe uit Hulst, waar we het gisteren ook al over hadden, maar waar je beter niet mee op de foto kunt, zegt de dierenbescherming. Gisteren zette de vermoedelijk in april ontsnapte oehoe uit Sint-Niklaas de boel op stelten in Hulst. De enorme uil was 's ochtends neergestreken op een schoolplein en bleef daar uren prinsheerlijk zitten. Volgens de dierenbescherming is het advies dus laat hem maar lekker met rust. Ik ga u trouwens ook met rust laten. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot morgen.